Voor Ik ben benijd zie ik het dus panel Cultuur in Friesland. Hokker nieuwsgierige musea, vaststellingen, historische gebouwen of aardige routes binnen in uw provincie te vinden. En wat vinden uw panelleden ervan? Lydia is in het Deistig leven fotografe. Sjen dat ze jou het hinnemaai. En trouwambtenaar Lidwien is altijd enthousiast. Zo ze het jou het ik aardig vinden. Ik ben Jirin Jout en ik sta hier voor de artiesteningang van de Harmonie. Ik altijd al eens een keer wezen wilt en het zal nou gebeuren. Wat zit er al hier op het programma? We hebben hier een prachtig project in Leeuwarden, Let's Dance, een Europees project. En daar doen 10 jonge dansmakers aan mee. En aan de voorstelling waar we nu naar gaan kijken, de repetitie, daar doen 36 amateurdansers van 50 jaar en ouder aan mee. Ze werken aan het thema migratie, ze kijken naar wat beweegt de mensen om te vertrekken en ergens heen te gaan. En dat doen ze hier iedere maandagochtend in de grote zaal van de Harmonie. Ik ga even in de coulissen sjoen en just die mensen bewegen. Ik zou samen uit hem aanvallen. Mooi, let's go. Zoeken, hè? Zoek. Zoek een plek. Eerst rustig en langzamerhand iets feller. Iets meer actie nu, iets meer actie. Kom maar lopen, hè? Ik wil meer actie zien. Het is te saai. Kom maar. Ren voor je lijf. Emotie, hè? Kijk naar elkaar. Speel. De kerngroep, dat ben dansers, maar ook theatermakers. En de oude 50-plussers, ja, dat ben die wel gevoel voor dansen hebben. Die heb al wat vaker dansen hebben, maar daar ben ik gewoon, die hebben nooit wat in. Ja. Dus om dat bakend te krijgen, ja, dat is wel even een ding. Dat rent hartstikke mooi in elkaar op. Nou, dat is wel even een ding, hè? Dat je als choreograaf ermee bezig bent, dat je net die voorop zet, of die groep of die, maar dat er een mix komt. Ja, en door muziek en door emotie en door heel duidelijk te wezen in het thema, probeer ik dat bakwander te krijgen. Ja. Is het zo dat iedereen dansen kan? Tuurlijk. Tja, als we een feestje hebben, dansen we toch? Zodra iedereen muziek gaat, ga je bewegen. Of dat echt dans, technisch dansen is wat anders. Maar we kunnen alle jaren in beweging en op muziek bewegen. Dat is dansen. Dus in principe kan iedereen dansen. Dus die kan je nu niet meer doen. Meer in elkaar, meer rondje. Meer rondje, ja. Komst erbij om Jeroen Maai te doen? Ik zeg de oproep bij kunstwerk en ik ben helemaal net wend om iets met dans te doen. En dat is dus je lichaam, maar je hollen, dat maakt heel correct. Ja. En nou, dat vond ik zo best wel wat dreigje, hè. Als het dorpsfeest is, dan leef ik meer wel uit mijn dansje. Maar ja, dat is wat oors het is, want je zei wel alles precies gelijk gaan. Ja. En daar hebben we nou dus mee, in dat stadium hebben we dus nog wat. Om nou die laatste puntjes op in dat we alles wat mooi tegelijk doen. Hè? Ja. Wanneer is het optreden? 31 maart de jongens en 1 april de midjes. En pak je na! Go, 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 go! Eén, 2, 3, 4, 5, 6.
vond het zo mooi om te zien hoe het ervaren doensters samen met 50 amateurs, mensen die het alleen nog maar aardigheid hebben om douchen, 50-plussers notabene, hoe die mij zien alle deze voorstelling maken. Het werd nog heel actueel, want de vluchtelingenproblematiek kwam heel duidelijk naar voren en de angst die erbij speelde. Het had een hele grote indruk op me maken. Ik vond het echt geweldig. Ik sta bij het Fries Museum en ik ga naar de tentoonstelling Beladen Landschap. Ik heb helemaal geen idee wat het inhoudt, dus ik ben heel benieuwd. We staan hier in de tentoonstelling Beladen Landschap. Alle landschappen die je ziet, die hebben een soort lading, positief of negatief. En ik ben begonnen met deze tentoonstelling omdat wij in het Fries Museum hebben we ook het Fries Verzetsmuseum. Ja. En toen ik een fotoboek van Hans Citroen, Joodse fotograaf, tegenkwam, dacht ik van dit is het begin van een tentoonstelling die ik met het Verzetsmuseum heel graag wil maken op deze verdieping, om de aanwezigheid en het belang van het Verzetsmuseum nog eens een keer te onderstrepen. Hoe werkt dit beeld op jou? Ik krijg een beetje het gevoel alsof het iets met een spookhuis of iets met een begraafplaats te maken heeft. Zo komt het op mij over. Een beetje eng, een beetje, ja. Ik vind werken die het moeten hebben van hun titel, vind ik niet per se fantastisch. Dit werk, daar is de titel bijna net zo belangrijk voor als het werk. The Road to Auschwitz heet hij. Als je het dan leest, dan is het zo van in één keer, binnen een milliseconde kijk je anders. Ja, want iedereen heeft zijn gedachten bij Auschwitz. Ja. En Hannah Collins als kunstenares, die zei juist die herkenning, wat je dan gebeurt, daarvoor heb ik dit werk gemaakt. En om het nog veel beter te laten voelen, staan we hier voor zo'n foto. Zo groot dat je bijna het gevoel hebt dat je die weg op kunt gaan. Ja. En daarmee wordt het niet meer geschiedenis, maar wordt mij gevraagd, nou dat is de weg naar Auschwitz, zeg het maar, welke kant loop je op? Ja. Loop je er naartoe, ga je er vanaf? En dus Ja, dat toch ook weer nieuwsgierigheid. Hè? Wat zit er achter die bocht? Wat Ja. komt daar? Ja. Ja. Fred Windels begroef zijn vrouw in zijn achtertuin. Oké. Dat is heftig. Ik denk dat het ongeveer augustus vorig jaar was. Eigenlijk is dit het beladen landschap op de kleinste schaal, gewoon tussen twee mensen. Ja. Je ziet het vers gedolven gras. Zijn vrouw wilde daar graag begraven worden, omdat ze haar hele bestaan eigenlijk was met die tuin bezig. Okay. Ja. En dus ze kon zich geen mooiere plek bedenken. Nou ja, ik vind het dan fantastisch dat zo'n man dit doet en postuum nog zo goed voor zijn vrouw zorgt. Ik zit er als fotograaf, denk ik, wel naar mij een fotografisch eeg en dat ik naar de compositie zag en dat soort dingen. Ja, heel erg indrukwekkend. Dit werk is Sophie Ristelhuber. Wat zij doet, is ze laat geen mensen zien, geen oorlogshandelingen, maar alleen de wonden eigenlijk die de oorlog aan het landschap heeft gegeven. Heel bijzonder. En hier zie ik munitiekisten, je zag daar verderop nog wat bomen, maar telkens moet jij als kijker, en in jouw geval geoefend kijker, moet je zelf kijken van wat zie ik nou even. Ja, je kijkt hier naar een bos en het bos is in de Oekraïne en zo nu en dan valt er een kanjer van een boom om, zonder dat je weet waardoor dat is. Voor de film is hij naar één bepaald deel van een bos in de Oekraïne gereisd, omdat dat de plek is waar zijn familie ondergedoken zat in de Tweede Wereldoorlog, terwijl niet iedereen goed is teruggekomen. En je kunt hier op een bankje zitten en je kijkt nu naar een vredig bos, de zon schijnt, de bladeren zijn vers en dan ineens... Is het beladen? Heel mooi geheel vond ik het. En hele indrukwekkende foto's en schilderijen. Als fotograaf maak ik heel oorwerk, maar dit spreekt me heel erg aan. Hannes, dan heb ik naar je vraag. Wat vind je van Minklon? Ja, prachtig mooi jong. Volgens mij komen ze hier direct bij. Een mooi modeltje.
Unieke crayoontjes. Precies. Nee, mooi, jong.